Welkom terug. We gaan naar het weekoverzicht. Want Zeeuwse ziekenhuizen kregen te maken met een cyberaanval. En scholen stappen naar de rechter vanwege de geplande treinproef. Kijk mee, van dag tot dag. Zaamslag, Leeuwendorp en Hansweert. Het zijn allemaal dorpen waar de supermarkt dichtging omdat er te weinig animo voor was. In de winkel van Cadzand is daar geen sprake van, maar hij dreigt wel te verdwijnen. Het wordt tijd. Het wordt tijd voor wat anders. Supermarkteigenaar Rini Leenhouts is na 25 jaar toe aan een ander avontuur. Hij wil zijn vrouw helpen met haar schelpenwinkel. Maar dan moet er wel eerst een vervanger komen. En dat is na 4 jaar nog altijd niet gelukt. Vermoedelijk omdat niemand naar Cadzand wil verhuizen. Veel mensen kijken daar blijkbaar tegenaan, terwijl ik denk van ja, ik kan zoveel positieve dingen opnoemen. In Zeeuws-Vlaanderen en in Zeeland. Dus ja, de huizen zijn er goedkoper vaak dan in de rest van het land. Files hebben we nog nooit van gehoord hier. Ja goed, dit is mijn laatste seizoen, dat heb ik ook gezegd en dat is ook zo. Dus voor het volgende seizoen moet er iemand zijn. Anders verliest Cadzand zijn winkel. Tot ongenoegen van de vrouw van Rini, die daar ook lang heeft gewerkt. Cadzand is toch mijn dorp. Dus ja, dat doet wel iets met je. Snapt u dat er niemand komt? Nee. Want nogmaals, hier komen zoveel mensen. Die komen op vakantie, die zijn leuk, ontspannen. Die hebben het allemaal naar de zin. En, ja. Dus nee, eigenlijk niet. Rini en zijn vrouw houden de moed erin en hopen dat iemand de taak op zich zal nemen. In Groede had de paashaas op deze tweede paasdag zijn eieren rond de kerk verstopt. Kinderen gingen uitgerust met hazenoren en een mandje hard op zoek. En dat ging ze goed af. Ik zie dat jij al superveel eieren hebt, joh. Ja, hoeveel heb je er al? Hoeveel eitjes heb je er al? 10. Ik heb er al 4. 3. De paashaas had het er maar druk mee maandag. Ja, er zijn natuurlijk veel kinderen op de markt vandaag, dus je moet veel eieren verstoppen. En ze helpen zoeken, want er zijn ook wel kleine kindjes bij. En waar de paashaas die eieren had verstopt, ja, dat werd natuurlijk niet gezegd. Maar de kinderen wisten goed waar ze moesten zoeken. Overal in de bosjes. Achter de kerk en in de bosjes en daar. Dat je dan goed overal in de struikjes kijkt en ook heel goed in dingen kijkt. Waar let jij nu op als je aan het zoeken bent? Paaseieren. Paaseieren. Het kindercomité in Groede organiseert jaarlijks deze zoektocht. Daarom zou het kunnen dat de kinderen een paar oude eitjes tegenkomen. Dat zou zomaar kunnen. We hebben ze niet geteld van tevoren, maar ze zijn altijd, we laten ze lekker lang zoeken, dus dan is het meeste wel weg zo meteen. Een harde klap bij een woning aan de Nassaulaan in Goes toen daar een brandbom afging. Er raakte niemand gewond. De bom veroorzaakte wel veel rook. De brandweer heeft die rook uit de woning geblazen met een ventilator. De voorkant van het huis raakte zichtbaar beschadigd. Ook het huis van de buren is deels zwart gekleurd door de rook. De politie onderzoekt nog wat er aan de hand was. Er is nog geen verdachte aangehouden. 7 Zeeuwen moeten gezamenlijk 1,9 miljoen euro terugbetalen aan de staat. Het gaat om geld dat verdiend is met drugssmokkel. De 7 mannen zijn in 2023 al veroordeeld tot gevangenisstraffen voor het invoeren van cocaïne in de Vlissingse haven. Ze werkten daar allemaal. De hoofdverdachte, een 44-jarige man uit Westkapelle, moet het meest betalen. Bijna 1 miljoen euro. Al bijna 5 maanden ligt in Hansweert vervuilde grond met PFAS verkeerd opgeslagen. En ook ligt de grond er al bijna 3 maanden te lang. De regionale uitvoeringsdienst, de RUT, moet toezicht houden en ingrijpen als dat nodig is. Maar de dienst kwam pas vorige week in actie na 2 tips. Uit dit moestuincomplex in Kruiningen werd vorig jaar ruim 9900 ton met PFAS vervuilde grond verwijderd. En hier in een depot bij Hansweert opgeslagen. De grond werd hier in 4 grote hopen neergelegd. Niet afgedekt en niet op een zogenoemde vloeistofkerende vloer. Daardoor kunnen de PFAS ongehinderd de grond inzakken. En dat is tegen de werkwijze zoals die beschreven is in het zogenoemde handelingskader PFAS. Daar staat namelijk dat PFAS-houdende grond zo dient te zijn opgeslagen dat voorkomen wordt dat emissies naar de omgeving plaatsvinden. Met andere woorden, een zeil erover en eronder. Maar daar is hier dus geen sprake van. Krabbedijkenaar Geo Oostdijk reed langs het depot en sloeg alarm bij de regionale uitvoeringsdienst, de RUD. Niet afgedekt, geen zeil eronder.
En aangezien dat die grond zeer sterk vervuild is, dan of met regen trekt hij in de bodem. En als het nu, zoals het nu is, lekker droog weer is, dan verstuift hij. En daarbij nog verder van het pad, dan had je een vervuilde locatie, die zat in Kruiningen. En de volgende vervuilde locatie was hier. Een paar dagen daarvoor deed ook Omroep Zeeland een melding bij de RUD. Het duurde een week voordat er een antwoord kwam. Dat riep nog meer vragen op en die werden 4 dagen later weer beantwoord. De conclusie: de grond ligt verkeerd opgeslagen en had na 8 weken weggehaald moeten zijn. Een stukje nonchalant, een stukje gemakzucht of een stukje, ja, voor mij onbegrijpelijk. De Zeeuwse ziekenhuizen zijn woensdag getroffen door een cyberaanval op een grote softwareleverancier. In allerijl moesten ze patiëntendossiers offline halen als voorzorgsmaatregel. Afspraken gingen wel gewoon door, maar patiënten konden voorlopig niet bij hun gegevens. En huisartsen konden op dat moment patiënten ook niet digitaal doorverwijzen. Het was even schakelen voor de Zeeuwse ziekenhuizen. De leverancier van het patiëntenportaal werd namelijk getroffen door een cyberaanval. En daardoor moest onder meer het ADRZ actie ondernemen. Wij hebben uit voorzorg eigenlijk al onze portalen dichtgezet. Zodat we er zeker van zijn dat er van buitenaf geen mensen bij onze gegevens kunnen die daar niet horen te zijn. Het is echt een voorzorgsmaatregel. En die voorzorgsmaatregel zorgt er eventjes voor dat je niet bij je gegevens kan. En dat je in Goes bij de receptie aan moet melden in plaats van bij de aanmeldzuilen hier achter mij. En die ouderwetse manier is voor iedereen toch weer even wennen. De aanmeldzuilen en ook het doorverwerken van de mensen die zichzelf aanmelden, dat gaat nou niet meer. Dus dan moet je het bij de receptie doen. Die moeten doorbellen naar de specialist waar je dan moet wezen. Nou, en dan moet je gaan zitten wachten. Alleen, ja, er was er straks een echtpaar en die zat nog een half uur te wachten. En die hadden dat dus niet gedaan. Ja, en die zitten een half uur voor niks te wachten. Ja, voor de rest was alles uit. Dus dat is de zoveelste keer. Hè. Het is overal hetzelfde. In Vlissingen of hier. Of het is kapot, of er bij de 1 of 2 kapot. Of het is allemaal. Maar ja, schijnbaar heeft het te maken met een contract met de fabrikant. Dus ja. Ziekenhuis Zorgzaam ervaart ook problemen, maar dat is vooral intern. En daar merken patiënten en huisartsen niet van. Ziekenhuis Bravis, net over de grens in Brabant, haalde de patiëntengegevens ook offline. Het is nog niet duidelijk wanneer alle problemen opgelost zijn. Zeeuwse scholen stappen naar de rechter om de treinproef tegen te houden. De scholen zeggen niet anders te kunnen. 4 maanden lang geen treinen in 2029 raakt de provincie hard, blijkt uit onderzoek van de scholen. De advocaat denkt daarmee een sterke zaak te hebben. 3000 mensen maken elke dag gebruik van het Zeeuwse spoortraject. 80% is scholier of student. Er is geen juiste afweging gemaakt, zegt de advocaat van de Zeeuwse scholen op basis van een onderzoeksrapport. Ja, op andere treintrajecten zijn meer reizigers de dupe, soms wel 10.000. Maar Zeeland is veel kwetsbaarder. In die andere delen van het land waar dus veel meer reizigers zijn, daar zijn ook weer veel meer mogelijkheden om die gevolgen op te vangen. En dat is hier in Zeeland niet. Hier zijn onderwijsinstellingen die blij zijn met elke student en elke scholier die hier komt studeren of die hier naar school gaat. Muziek spelen in de pauze, dat kan op het Hoornbeek College op een prachtige vleugel. Ook voor deze pianist en al die andere studenten en leerlingen die elke dag de trein pakken naar een Zeeuwse school, is de bus geen alternatief voor zoveel maanden. Het zou wel een groot probleem zijn om dan hier te kunnen komen, want ik reis dus altijd met de trein. Dus dan moet ik heel goed gaan nadenken hoe dat dan verder zou moeten. Ik kan op zich wel een bus pakken, maar die sluit niet helemaal aan met de schooltijd. Ja, ik kan eventueel nog met de fiets, maar dat is altijd wel als met weersomstandigheden niet lekker. Iemand zei tegen me, je zou geen knip voor je neus waard zijn als je hier niks mee doet als Stichting Scholierenvervoer. Dus vandaar dat we ook echt in actie moeten komen. Wat er gebeurt is uniek te noemen. Scholen die naar de rechter stappen vanwege een politiek besluit. Maar het kan niet anders, want wat er gebeurt is disproportioneel, zeggen ze. Moet je voorstellen dat er dagelijks honderden scholieren dan met een bus naar school moeten. Die moeten examen maken, die moeten toetsen maken, die willen op tijd in de les zijn. Ook daarvoor is het echt een belemmering als dat 4 maanden, mogelijk nog veel langer. En met alle kinderziektes die erbij komen, dat het nog veel langer gaat duren, vinden we dat echt een onwenselijke situatie. Alle verkeersmoeilijkheden die bussen moeten overbruggen, die zorgen ervoor dat de reistijd zoveel langer wordt dat het geen reëel alternatief zal zijn voor de scholieren en studenten waar het om gaat.
Zolang er dus geen beter alternatief is, is er voor de stichting ook geen alternatief dan dit aan de rechter voor te leggen. Het gaat hier ook om kwetsbare studenten, kinderen die geen andere opties hebben dan het openbaar vervoer. Daar heeft het echt behoorlijke impact voor. En daarvan vinden wij echt belangrijk dat die naar school kunnen komen op een goede manier. 14 april dient de rechtszaak in Den Haag, want daar zit het kabinet. En dan duurt het zeker nog enkele maanden voordat de rechter uitspraak doet. 3 weken na de gemeenteraadsverkiezingen ligt er in ongeveer de helft van de Zeeuwse gemeenten een voorstel voor een nieuwe coalitie. Maar er zijn soms flinke hobbels, zoals op Schouwen-Duiveland. Volgens verkenner en oud-burgemeester Gerard Rabelink zijn de politieke verhoudingen op Schouwen-Duiveland ernstig verstoord. Dit nadat Margot Lemson van oppositiepartij VVD stelde zich geïntimideerd te voelen door andere fracties. Ze spreekt van dreigende situaties, maar wil geen namen noemen. En andere partijen zijn daar nog steeds boos over. Men zegt dus, we hebben geen vertrouwen in een partij of in een persoon. Zo wordt het eigenlijk. In de VVD? In de fractie van de VVD, of de partij de VVD. En dan de fractievoorzitter zegt dat ze zich bedreigd en geïntimideerd voelt door andere fracties. Dat is in de raad juist uitgesproken, althans gevraagd, wie is dat dan? En daar wordt geen antwoord op gegeven. En dan blijkt dus dat dat een beetje een eigen leven is gaan leiden. En dat leidt dan tot wantrouwen naar elkaar toe. Mensen hebben hier blijkbaar nogal een hekel aan u. Ja, het is wel overrompelend inderdaad. Ja, helaas. Het is jammer. We hebben geprobeerd altijd constructief samen te werken. We zijn natuurlijk wel een oppositiepartij tegenover een coalitie. En dat kan af en toe wat wreveling geven. Maar ja, wij denken zelf dat we heel constructief hebben samengewerkt. En we moeten even kijken hoe we dit verder gaan ontwikkelen. Maar toch zegt u, de VVD hoort eigenlijk in dat college van burgemeester en wethouders thuis. Ja, de VVD is winnaar, heeft 5 zetels. Dat betekent dat je niet over elkaar moet praten, maar met elkaar moet praten. Dus ik zeg ook, ga nou met elkaar in gesprek en probeer tot een oplossing te komen. In de gemeente Veren kwam gisteravond wel een eenduidig voorstel van verkenner Twan Poppelaars. Lokale partijen Samen voor Veren en de SGP blijven zitten en kiezen nu voor CDA en GroenLinks PvdA. Het CDA slingerde jaren tussen coalitie en oppositie en is blij dat ze nu weer mee mag doen. U was in het verleden wethouder voor het CDA. Keert u weer terug als wethouder? Ja, wij hebben als CDA meerdere mensen die eventueel wethouder zouden kunnen worden. Maar ik loop dus gaat u het zelf doen? Ik loop even voor de... Nou, dat weten we nog niet. Misschien. U staat erbij te lachen, hè? Ik blijf altijd lachen. Als je in de politiek niet kan lachen, dan is het niet leuk. Het Ostrea Lyceum in Goes heeft ouders en leerlingen een brief gestuurd vanwege ernstige verdenkingen tegen een oud-docent. De man stond vorige week voor de rechter in Den Bosch omdat hij verdacht wordt van het bezit van kinderporno. De melding die bij de school is binnengekomen gaat ook over kinderporno en over ongepast online contact met minderjarigen. De man was muziekdocent op het Ostrea. Een deel van de scheepvaart richting Antwerpen lag gisteren uren stil na een grote olielekkage in de haven van Antwerpen. De lekkage ontstond bij het deurgangdok, vermoedelijk tijdens een tankbeurt. Halverwege de middag werd de Antwerpse haven weer vrijgegeven. Vooralsnog leek er geen olie terecht te zijn gekomen in Zeeuwse wateren, ook niet bij het Zeeuwse natuurgebied, het land van Saaftingen, bij Hulst. Rijkswaterstaat en de regionale milieu- en controledienst RUT houden de situatie, zeggen ze, scherp in de gaten. Bij Stichting Dierenwelzijn Zeeland melden zich steeds meer mensen die de dierenarts niet meer kunnen betalen. Het aantal hulpvragen is volgens de stichting zelfs verviervoudigd. Zora die heeft een soort klompvoetje en een scheef gegroeid pootje. En die mensen hebben gevraagd om de zorg over te nemen, omdat het ook financieel gewoon niet te doen was voor hun. Oh, eentje voor Lotje. Eentje voor Zora. Wij merken wel een trend dat steeds meer mensen bij ons aankloppen, omdat er gewoon geen geld meer is om hun dier te laten opereren bijvoorbeeld. Hè? Dan lukt het ze wel met diervoer, of ze zijn bij ons aangesloten bij de dierenvoedselbank. Maar zodra dan een dier een pootje breekt of een plekje heeft wat weggesneden moet worden of noem maar wat, ja, dan lukt dat niet. Veel mensen onderschatten volgens de stichting wat het hebben van een huisdier kost. Het is niet slim om een dier te nemen als je al te weinig geld hebt. Want het is niet alleen dat hondenbrokje of dat kattenblikje, maar zodra de dierenartskosten bijkomen, ja, dan hang je. Niet alleen moet de stichting vaker bijspringen voor dierenartskosten, er worden ook vaker dieren gedumpt.
Deze kittens zijn met 2 dagen oud op de balie gezet bij de dierenarts. En die meneer zei, mijn kat kijkt er niet meer naar om. En ja, ik had ze ook in het water kunnen gooien. Bij Jolanda thuis krioelt het nu van de dieren. Het zit wel even vol, maar er is wel een verloop. Dus het blijft niet allemaal bij mij en het gaat op de duur hopelijk weer naar een nieuw mooi huisje. En goed nieuws voor mensen die graag naar het strand willen, maar slecht ter been zijn. De gemeente Veere heeft voor hen deze strandrolstoelen aangeschaft. Mijn moeder rijdt in een scootmobiel en daar komt ze het strand niet mee op. Ja, dus ik denk, als ik zeg maar ga je mee, dat ze, ik wil niet zeggen direct enthousiast opspringt, want dat is nou juist het probleem. Maar zeg ja, geweldig. En die rijdt zo weg hier hoor, ik zie het al gebeuren. De rolstoel is elektrisch, heeft enorm dikke banden en zelfs koplampen. Kortom, het is een blikvanger. Toen ik hem eerst zag, dacht ik, ja, er zijn ufo's geland. Het is wel een opvallende verschijning. Maar hij doet inderdaad, ja, als je hem zo ziet, denk je, ja, hier kun je alles mee. Maar ik denk dat dat zo is. Je kunt er alleen niet hard mee rijden. De maximale snelheid is 6 kilometer per uur. Wie hem een dagje wil huren is wel wat kwijt, want de prijs is €75 per dag. De gemeente Veere is naar eigen zeggen de eerste gemeente in ons land met dit soort voertuigen. En tot zover dit weekoverzicht. Nog een hele fijne zaterdagavond en heel graag tot morgen.